Hallo. Nou, dit is die dan. De Vulcan 2.0 beroker. Je kunt ze kopen met een veer dat je hem op moet draaien. En ik heb hem gekocht met een batterij. Er zit een gebruiksaanwijzing bij. En daar staat op dat de beroker niet gevuld mag worden met tabak. Dus op een gegeven moment heb ik heel lang moeten nadenken van wat is nou de beste manier om deze beroker aan het roken te krijgen. En volgens mij ben ik eruit. Hoe ga ik deze beroker nu aansteken? Ik pak een stukje eierdoos. Daar doe ik pelletkorrels in. Dat is samengeperst stro met bepaalde geurtjes, waaronder lavendel. Ik vouw dit dicht. En ik steek het aan. Even wachten. Als die redelijk brandt, dan gaat hij in de beroker. En dan zet je de beroker meteen aan. Hij gaat uit. Bijna. Dan laat je hem even goed doorbranden. Dan gooit je nog pelletkorrels bij. Eerst even een beetje aanduwen. Echt goed branden. En hij is klaar. Hij kan dicht. En hij kan gebruikt worden. Ik ben een uur weg geweest. Ik ga even kijken. En zoals je ziet brandt hij nog steeds. En als ik hem aanzet, dan blaast hij weer rook. Nou ja, dit deden mijn handmatige berokers dus niet. Die waren heel snel uit. Ja, deze beroker die kost iets, maar dan heb je ook iets.